Heel modern nog, zelfs uit dit millennium volgens mij. Texas en Black Eyed Boy. Maar wat dacht je hiervan? Ze zijn in liefde wel al zo vast. Zie en konden van elkander niet gescheen. Wanneer hij ze aan haar borstkunt tast. Ze speelden tezamen een zoet akkoord. En dan gingen in Venus fonteinen baan. Gelijk zulke geliefde stoel behoort. Het Friese muziektrio Triality. En ze hebben een nieuw album met middeleeuwse muziek. Welkom, alle drie. Hallo. En straks gaan jullie nog echt een heel nummer zingen. Het gaat goed met Triality. We hebben ze verleden weekend nog te gast in het Radio 1-programma BNN Today. Aroene Toonsje zieten ze zelfs in De Wereld Draait Door. En nu laat ik het minnen maar varen, daar ik geen troost meer vind. Nou is het geleden 6 jaren, toen heb ik een man bemind. Zo begint het minnen van de zanggroep Triality. De cd bestaat uitsluitend uit 15e-eeuwse liederen... met thema's als dansen, seks en liefdesverdriet. Maaike, Femke en Sanne, welkom. 15e-eeuwse liederen, hartstikke jonge meiden. Dan denk je, wat ouderwets. Ik verwacht een luid en een klaversymbol. Maar het is echt moderne muziek, hè? Het is absoluut moderne muziek. De luid die je erin verwacht, die zit er ook absoluut in. Maar daartegenover ook inderdaad de elektrische gitaar van nu. Op initiatief van producer Anno Krijn maakt Triality deze bijzondere cd. Krijn werkt met een soort nationale, maar ook internationale artiesten, als Lionel Richie. Voor Triality is dit project een switch van popmuziek naar middeleeuwse muziek. Maar is dat net een heel groot verschil? De thema's zijn eigenlijk wel een beetje hetzelfde als nu. Dus dat is altijd wel leuk. Dat vind ik gewoon heel erg leuk. Ja. Ik bedoel, de liedjes gaan nu ook over de liefde en ook over afscheid en ook over seks. Oh. En je moet het je wel heel erg eigen maken natuurlijk, omdat het wel een andere taal is. Dat vrouwke tocht, eneloze toer. Wanneer zijn geldelijke was al verschooid. In het begin dachten we dat we het goed interpreteerden, maar achteraf bleek het dan dat het toch misschien iets anders betekende. Dus dat is wel heel grappig. Het is het idee wat ik al heel lang had. Ik doe veel met wereldmuziek, met folkmuziek. En ik merk al heel lang dat mensen over de hele wereld behoorlijk trots zijn op hun eigen cultuurgeschiedenis. Er zijn veel landen om ons heen die echt een liedcultuur hebben, zoals Engeland en Duitsland, waar het normaal is dat er gezongen wordt. In Nederland ben je altijd dronken of gek als je begint te zingen. En dat is in die landen veel normaler. Dat vond ik opvallend. En het is ook niet zo dat we dat in Nederland geen liedcultuur zouden hebben. Want we hebben heel veel mooie, hele oude liedjes die honderden jaren teruggaan. En ik vond het leuk om daar eens wat mee te doen. Nou ben ik wat dat betreft helemaal niet de eerste. Want er zijn heel veel mensen die mij zijn voorgegaan wat dat betreft. Ik wilde het alleen een keertje op een andere manier doen. Ik wou het een beetje moderniseren, zodat het ook iets beter aansluit op deze tijd. En ik heb er dus een soort wereldmuziek van gemaakt. Ik ben ook heel eclectisch te werk gegaan. Ik heb er gewoon uitgepikt wat me te pas kwam. En ik heb me geen zorgen gemaakt of het nou historisch verantwoord was of niet. Dat is het waarschijnlijk ook helemaal niet, maar dat kan me niet zoveel schelen. Het gaat er mij echt alleen maar om dat het goed klinkt en hedendaags klinkt. Nou komt Triality net zomaar uit de loft vallen. Zo woen ze onder de naam Flatout in 2002 het Frieske lied met het nummer Vogelvrij. Daarna toerden ze onder andere met Nienke Laverman en Siep en zongen ze de Omroep Friesland winterhit Wintermordij. Minnen staat voor, het is een soort ene woord wat eigenlijk de sfeer en het gevoel geeft van het hele album. Dit is gewoon heel erg leuk. Het is het eerste nummer van het album ook. En daarom hebben we dat ook gebruikt. En het minnen, dat zou je eigenlijk in elk lied, zie je dat wel in terug. Het is het beminnen. Het is het beminnen. Zo wie bij nachtegelle vliegt hij zachter uwer hanen, die hem zacht uit de ogen doet.
misschien is het leuk om eerst even bijvoorbeeld 10 of 20 seconden even alvast iets te horen voordat we het gesprekje gaan doen. Okay. Dan weten we doen. Ja, precies. Dan weet de luisteraar ook waar het over gaat, zeg maar. Ja. Dus een ander liedje bedoel je ook? Wat je wil. Okay. Ja, we hebben wel iets a cappella. Zo wie bij nachten en vliegt, hij slaagt de uwerhanen. Maar is dit nou een soort van manier van, hier spelen we ons mee in de kijker? Ik bedoel, jullie zijn hier nu, er wordt hier gefilmd door Omroep Friesland. En hier worden we bekend mee, want dit vindt iedereen zo bijzonder. En dan zijn we bekend en dan komen we wel met dat top 40 nummer. Gaat het zo een beetje? Nee. Wij zijn al met z'n drieën, we zingen al heel lang met elkaar. En we zijn altijd al heel erg geïnteresseerd geweest in dit soort muziek. Dus het is ook echt wat reality is, wat dat inhoudt. Zo is edelzaam. Natuurlijk, wij hopen dat het aanslaat en dat het één groot succes wordt. En dat een dikke vette theatertour uit de achterweg komt. Ja, nou ja, ten eerste, kijk, we hebben sowieso echt heel veel plezier gehad met dit album te maken. Ik vind het super mooi en we hopen dat mensen die er straks naar luisteren, we brengen het nu naar buiten, dat die dat ook mooi vinden, waar wij zo erg enthousiast over zijn. Ja. En dat hopen we voornamelijk heel erg, dat het gewoon aankomt bij mensen. Dames van Reality, Femke, Maaike, Sanne, dank en heel veel succes. Dankjewel. Leuk hè? Goed gegaan. Vond je het leuk? Bedankt. Dan krijg je heel even het gevoel. Zie? Ja, hij vindt het leuk. Leuk man. Het ging goed hè? Ja. Ging heel goed.